Dames en heren, een heel goede middag intussen en welkom hier in Linsbeke in Clubs Morea voor de persconferentie voor de officiële lancering van onze nieuwe verkiezing. Mesdames et messieurs, soyez les bienvenus ici à Club Montréal pour la conférence de presse pour notre nouvelle élection de beauté Mrs. Belgium Glow. Ik moet jullie ongetwijfeld niet vertellen dat er in ons kleine buitenland al heel veel schoonheidsverkiezingen zijn. Persoonlijk vind ik dat helemaal geen slechte zaak, omdat deze verkiezingen zeer vaak aan meestal jonge vrouwen de kans geven van zich te ontplooien en deuren te doen opengaan die anders zeker gesloten zouden blijven. Ik denk dat u allemaal wel weet dat ik ook weet waarover ik praat, mocht ik niet nu al 20 jaar geleden Miss België geweest zijn, dan zou mijn leven er ongetwijfeld heel anders uitgezien hebben. Dus ik ben zelf zeker een voorstander van dergelijke evenementen. Maar bij heel veel van die evenementen gaat het toch om jonge vrouwen. Vrouwen tussen 17 en 24 vaak, die heel vaak ook nog op de schoolbanken zitten, die nog aan het begin van hun carrière staan. En daar willen wij met deze verkiezing verandering